Volgens mij ben je meer dan Bjartje dan aan het helpen. Ja, meestal ik. Ja. Dus daar ben wij meestal aan het bedje en jongens helpen we. Maar nou is er haast niks meer te doen. Oké. Wat is die broer van je nou weer aan het doen? Want kijk dan. Ja? Doet hij dat vaker? Dus ik. Wat doet het dan? Dan gaat hij van bank naar bank springen en dan springt hij ergens op. Bolken dan allemaal juist. Ja, dan gaan we onder het tekent en dan probeer het huis te pakken, zeg maar. Oké. Dat betekent ook een leuke spelletjes. Dat je hem houdt en met me blij dat je meer hebt binnen. Ja. We zonder melk vervelen, als jongen we altijd wel eens een steekje. Ook. Wat is je favoriete feestje? Malababbe. Je moest even alleen jongen. Wat ik alleen nog jongen, dan hij doet jongens alleen mooi. Malababbe, Malababbe is blond. Een zon op je kont, Malababbe, je lekkere papapam. Zou dat? Of honky tonky pianissie? Ja, Kissie, speel maar verder, speel maar verder. Honky tonky pianissie op je sinaasappelkistjes, want we gaan nog niet naar huis. Want we gaan nog niet naar huis. Zag ze wat? Guus komt naar huis, we jongen van alles nou. En wist je dan al letterlijk boerin? Nee. Nee? Wat dan? Nou, ik wil zwemjufferen. Zwemjuf. En die broer is weer aan het klimmen, hè? Ja, kijk, er is weer afvallen. Ja, valt het er wel eens aan? Dat bedoel ik dus. Hij is net zo heel toek, hè? Hij is vaakste grappig. Ja, dat wel? Het is alleen muziek. Ja, dat moet een sfeer er wat inhouden ook. De fleur. Die steken. Nou. Waarom wil dat nog net? Dit komt wel precies, of net? Nou, dat het zeker precies komt. Soms was het een beetje te precies. Of ben je al wat te precies? Nou, soms wel, soms kan ik... Nee, jij wel maar. Ja. Ja. Want je maakt hier echt verschrikkelijk vol geduld voor haar, of nee? Ja, als dat net heeft, dan moet je net aan beginnen. Nee. Ga je dat? Ja. Ja, wat dit betreft wel, ja. Ik heb wel eens een kwartier werken om een treedje terug aan controle te hebben. Ik denk, nou, dat is knap ding. Ja. En dan mag je nog in. En dan mag je nou Maar ja, dat is... kan we het met kleding en mooi verder. Ja. Hoeveel uren zit er nog in zo'n skip? Ik zou het je net vertellen kennen. Hoe lang ben je al met deze bezig? Maar deze nou, klok, je draai winterskoff mee aan de gang ben. En ze staan er gewoon skiën nog van het skip? Haast wel, ja. Ja. Ja, dan... ik zou er wel een liedje niet maken willen, maar net zo'n grote meer. Nee. Waar was met die dingen heen? Waar gaat ze nou skiën? Dat moet ik doen. Ja? Ja. Ja, nou, dat is heel makkelijk. Hè. Ik heb de föhn erbij en een kwastje. En dan ging ik even naar de garage daar. En dan blaast hem samen skiën.
Wat doen we daar?